wordt steeds later en later, hè? Met Kevin Smith op de radio. Hij is dikker dan de ochtendkrant. En dit is de zoveelste keer al. Moet nog steeds, hè? Radio NL. Inderdaad, Radio NL, het Hollandse hart van de regio. Dit is Morgenstond voor de woensdagochtend. Deze deurbel is van iemand in Hogeveen. Kevin Smith, zanger, radiomaker bij Radio NL. Maar die zit nog op de radio. Ik sta eigenlijk gewoon te bellen voor u weet wat. Maar dan komt hij net aan trouwens. Ja, dat is hij. Kevin. Oh, Ivo. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik heb je net op de radio gehoord. Ja, vond je het leuk? Ja, het was leuk. Mooi. Maar ik heb nou trek in koffie. Ja, gaan we heb dat je doen. die? Verse koffie? Mooi. Kom, we gaan een bakje koffie drinken. Ik heb nog wel het een en ander aan je te vragen vandaag. Is dat zo? Ja. Lekker bakje koffie. Zo, kijk eens. Lekker man. Koffie. Dankjewel. Zo. Heb je er suikertje in gedaan? Ja, ik wil het wel even aan. En ik mag een koekje. Wat weet je? Nee, ik ga thee. Hoe noemen ze dat? Bokkenpoot? Nee, dat zijn merkpijpen. Ook hij mag. Nee? Ja, je moet afvallen. Oh. Ja. Nou, ik ben benieuwd hoe jij koffie Proost, zet. Ja. Kevin Smith, het jaar 2008 was hij 16 jaar. En toen begon het. Ja, dat klopt. Waar begon het toen? Ja, als je nog iets verder... Ik denk dat je iets verder terug moet gaan. Nee, ik wil in 2008 eerst. Je wilt 2008 Ja. eerst. Ja, kijk, ik ben begonnen op de Hoogveense Pullendagen. Ik wou graag optreden. En ja, daar ben ik eigenlijk gewoon heel brutaal geweest. Gewoon de organisatie van de Pullendagen opgebeld. Dat is in Hoogveen, waar ik dan ook woon, zeg maar. Is dat een bekend iets. En dan heb ik gewoon de organisator opgebeld van... Ja, ik wil graag zingen. Hij zei, dan mag je wel op het podium. Er was dan een podium eigenlijk waar... jong talent zou mogen optreden, zeg maar. En uiteindelijk vonden ze het zo leuk dat ik ook bij de CD-hal terug mocht staan. En daar stonden echt de grote artiesten zoals Jannes, Django Wagner, Frans Bauer. En daar mocht ik uiteindelijk optreden. En vanuit daar is het eigenlijk een beetje begonnen. Het leven zit soms vol met tegenslagen. Al doe je zo je best, soms gaat het niet. En in je hoofd daar zweven duizend vragen, waarop je dan het antwoord maar niet ziet. Ik grijp een kans en kijk niet naar een ander, want daarin ga ik toch mijn eigen weg. Ik lach en zing, denk niet dat ik verander. Het is daarom dat ik tot mezelf zeg: ze mogen alles van me zeggen, want daar trek ik me niets van aan. Ja, ik leef mijn eigen leven, dus laat mij mijn gang maar gaan. Ze mogen alles van me zeggen, ik kan de hele wereld aan. Je moet niet altijd naar een ander kijken, want iedereen heeft recht op het geluk. En soms dan wil men op een ander lijken, maar meestal vallen al die dromen stuk. Dus wees nou maar jezelf en laat ze praten. En elke dag is weer een nieuw begin. Geniet van elk moment dat is gegeven. En daarom zing ik altijd blij van zin. Ze mogen alles van me zeggen, want daar trek ik me niets van aan. Ja, ik leef mijn eigen leven,
laat mij mijn gang maar gaan. Ze mogen alles van me zeggen, ik kan de hele wereld aan. Ze mogen alles van me zeggen, want daar trek ik me niets van aan. Ja, ik leef mijn eigen leven, dus laat mij mijn gang maar gaan. Ze mogen alles van me zeggen, ik kan de hele wereld aan. Ze mogen alles van me zeggen, ik kan de hele wereld aan. Het feit dat je die organisatie belde, hè? Dat je daar heel graag wilde zingen, dat komt ergens vandaan. Waarom wil iemand nou zo graag zingen? Ja, ik vond het eigenlijk altijd al heel erg leuk om te zingen, zeg maar. Dat deed ik eigenlijk altijd op mijn slaapkamer. Ik had altijd een DVD van Frans Bauer aan. En die ken ik eigenlijk helemaal van voor tot achter, helemaal uit mijn hoofd, zeg maar. En dat zong ik eigenlijk altijd op mijn slaapkamer. Totdat op een keer mijn vader een keer in de deuropening mij betrapte, samen met mijn broer, en heel hard moesten lachen. En toen was eigenlijk wel een beetje het moment dat ik dacht van, hé, ik vind het zo leuk, ik wil daar gewoon iets mee doen. Ik was altijd met dieren, met paarden was ik bezig. En met zingen. En waar kwam dat vandaan? Zat dat in de familie? Nou, eigenlijk niet eens. Inmiddels heb ik wel een neef die ook wat optredens doet, zeg maar. Maar voor de rest eigenlijk helemaal niks in de familie. Mijn Dus opa niet niet, mijn oma niet, helemaal niemand. Ik vind het wel allemaal heel leuk. Allemaal muziekliefhebbers, zeg maar. Maar uiteindelijk wou ik gewoon zingen. Hoe was jouw jeugd? Ja, heel goed. Ja. Maar waar bestond die uit? Ja, Kattenkwaad? Nee, dat niet. Ik was eigenlijk altijd op de kinderboerderij. Ik was altijd met de handen bezig, zeg maar. Met dieren bezig. En een eigen pony had ik. Ja, dat klinkt een beetje... Maar dat vond ik leuk. Klinkt een beetje hoe? Ja, weet ik niet. Het klinkt een beetje als... hoe zeg je dat? Kijk, Meisjesachtig? ja, meisjesachtig. Ik was niet... ik was eigenlijk de eerste of de enige jongen ook met paardrijden. Als ik mee ging op ponykamp bijvoorbeeld, dan was ik de enige jongen. Tijd vergeten, stond te praten met wat vrienden op de hoek. Snel nog wat gegeten, ik wilde nog bellen, maar mijn telefoon was zoek. En ik moet nog zoveel doen, ik weet niet waar ik beginnen moet. 1000 en één dingen die ik niet vergeten mag. 1000 en één dingen, het wordt steeds meer elke dag. Er zijn 1000 en één dingen, maar ik kom er niet aan toe, want ik wil naar jou toe. Ik heb me vanmorgen een uur verslapen. De wekker stond nog steeds op wintertijd. Dat je al die tijd op me wachtte, ik kon er niets aan doen, was mijn sleutels kwijt. Was de dag maar eens zo lang, dan kwam het er wel van. 1000 en één dingen die ik niet vergeten mag. 1000 en één dingen, het wordt steeds meer elke dag. Er zijn 1000 en één dingen, maar ik kom er niet aan toe, want ik wil naar jou toe. 's Nachts dan zijn we samen, dan is er niets anders te doen. Tot heel vroeg in de morgen, dan weet ik alles komt weer goed. 1000 en één dingen
tussen al die bedrijven door was jij op je slaapkamer aan het zingen. Ja, ik kwam bijvoorbeeld op zaterdag, was ik daar sowieso altijd, zeg maar. En ik kwam bijvoorbeeld terug. Dan ging ik als eerste weer naar mijn slaapkamer. Totdat bij wijze van de buurvrouw aan de bel kwam van of het wat zachter mocht. Dat vond ik altijd wel grappig. Gewoon lekker zingen. En ja, dat kon ook niet hard genoeg. Ik vond het fantastisch. Dan word je wat ouder. Ja. Je gaat naar school. Ja. Middelbare school. Nou, kijk, het schoolverhaal is eigenlijk ook nog weer iets apart, zeg maar. Want ik ben begonnen op de gewone basisschool. En vanuit daar ging ik naar speciaal onderwijs, omdat ik eigenlijk niet mee kon komen in de klas. Te veel met zingen bezig met die paarden? Ja, nou ja, mijn interesses lagen niet op school. Ik kan alles prima, maar ik had geen zelfvertrouwen toen in die tijd. Daardoor moest ik naar een andere school, want ik zat gewoon in een klas met 30 leerlingen. En uiteindelijk op het speciaal onderwijs een klas met 13 kinderen. Werd je gepest? Nee, absoluut niet. Ik was altijd degene... Ik pestte niet, maar ik was wel degene die gewoon de grootste mond had, zeg maar. En iedereen die was wel bij mij, zeg maar. Je was wel een beetje een vandaal dan? Nou, in dat opzicht. Ik was niet altijd even lief, nee, dat denk ik niet. School gestuurd geweest? Nee, dat nooit. Nee. En als je dan je rapport kreeg... Ik bedoel, dan moest je daar uiteindelijk ook een keer mee naar huis en zo. Dan moest een handtekeningetje onder. Hoe ging dat dan? Ja, het rapport was eigenlijk altijd wel goed. Behalve op een gegeven moment... ik ben op het VMBO, zeg maar, ben ik tot de 3e klas heen geweest. Toen was net de periode dat het eigenlijk heel goed ging met zingen. Dus ik had met school overlegd, ook met de leerplicht, want daar kreeg ik op een gegeven moment ook mee te maken. Dat ik vrij mocht als het nodig was, zeg maar. Dus ik trad toen op het Tros Muziekfeest op en al dat soort mooie dingen. En uiteindelijk was het zo dat ik dus met school had overlegd met de leerplicht. Als ik weg mocht ik weg. Maar uiteindelijk hield ik niet zo meer van school. Dus ik bleef wel eens vaker weg dan nodig, zeg maar. En hoe vonden ze dat thuis? Ja, niet leuk. Maar ze zagen ook wel dat ik heel veel plezier had in het zingen. Ik kreeg toen een platencontract, dus zij zagen ook wel... Mijn ouders zagen ook wel van, hé, nou, het lijkt toch wel goed te gaan. Alsof je mij niet ziet. Ik zie heel soms je glimlach, maar veel meer gaf jij nog niet. Alle mannen zijn stapelgek op jou, en dat weet je. Iedereen kijkt om als zij je zien, je bent perfect. Geef je over, ik wil je helemaal van mij. Geef je over, want dit gevoel gaat nooit voorbij. Laat me niet langer wachten, ik zit te lang naar jou te smachten. Geef je over, ik wil je helemaal van mij. Zit het tussen mijn oren, zie ik dat je naar me lacht. Ik kan mijn ogen niet geloven, dit had ik nooit meer verwacht. Jij bekijkt me van top tot teen, jouw blik kan veel verraden. De avond die is van ons, ik laat jou nooit meer gaan. Geef je over, ik wil je helemaal van mij. Geef je over, want dit gevoel gaat nooit voorbij. Laat me niet langer wachten, ik zit te lang naar jou te smachten. Geef je over, ik wil je helemaal van mij. Zoals jij is er maar één. Geluk komt voor ons beiden. Ik laat jou nooit meer alleen. Nooit meer alleen. Geef je over.
Die Pullendagen. Ja. Dan mocht je proeven aan het publiek. En je noemde al Jannes, Django Wagner en zo, die stonden daar. Dus dat waren de mannen waar je tegenop keek, denk ik dan. Ja. Wat bracht je dat daarna? Nou, dat heeft eigenlijk de basis neergelegd, zeg maar, voor hoe het nu is. Ik ben daar begonnen gewoon met liedjes van andere artiesten. Maar daar kwam er wel... op een gegeven moment was het zo dat iedereen erover had van... hey, een jongen uit Hoogeveen, die zingt hartstikke leuk. En de geluidsman van Jannes, die had Jannes opgebeld ook van... moet je horen, hier is net Jan Smit. Ja, dat was de eerste periode dat het zo ging, zeg maar... dat iedereen mij Jan Smit imitator ging noemen. En dat wou ik niet. Ik wou mijn eigen liedjes. Totdat op een gegeven moment... over de Pullendagen, dat heeft Harry Jansen... dat was toen destijds mijn manager. Die heeft er ook gezegd van... Nou, we moeten toch op zoek naar eigen liedjes, zeg maar. En hij zei tegen mij van, nou, zoek maar een studio uit. Hij zou het betalen. Dus op een gegeven moment probeerde ik Emil Hartkamp te benaderen. Hij was toen nog onbereikbaar. En uiteindelijk ben ik terechtgekomen bij Edwin van Hoeflaak. Nou, dat was natuurlijk ook niet... die was net met Nick en Simon bezig, ook in de beginperiode. En daar heb ik mijn eerste singeltje opgenomen. Morgen wordt alles anders. Daar kom je voor het eerst in de studio. Althans, lijkt me dat de allereerste keer was. Ja. De gedroomverfde producent was Emiel geweest. Ja, omdat die natuurlijk alles maakte voor Frans Bauer... waar ik altijd op mijn slaapkamertje mee stond te zingen. Dus je denkt, daar moet ik zijn. Want... Ja. Maar waarom dacht je aan Emiel, los nog van Frans Bauer... dacht je van nou, die schrijft de liedjes die ik wil zingen? Ja. Of dacht je van, die maakt een hit? Nou, kijk, een hit, dat heb ik eigenlijk vanaf het begin af aan altijd wel gedacht. Een hit heb je niet zomaar. Wat is een hit? Kijk, vroeger was het zo, dat besefte ik toen al. Als je op nummer 1 stond, of in de top 40 stond, dan had je iets bereikt. Ik kom nog niet op gang, wil eigenlijk weer naar bed. De krant eens doorgekeken, nee die boeide ook al niet. Is in de spiegel gekeken, maar goed dat je mij niet ziet. Zo gaat het nu wat dagen, ze gaan maar niet voorbij. Want morgen wordt alles anders, ga ik alles anders doen. Ik weet zeker dat mijn dromen uit gaan komen. Morgen wordt alles anders. Vanaf morgen weet ik zeker dat alles anders gaat. Ik loop wat door de straten, eigenlijk zonder doel. Ze had me al verlaten, ze had niet het juiste gevoel. De zon die gaat weer onder, er is weer een dag voorbij. Nog even naar de kroeg, hier vlakbij. Zo gaat het nu wat jaren, ze gaan maar niet voorbij. Want morgen wordt alles anders, ga ik alles anders doen. Ik weet zeker dat mijn dromen uit gaan komen. Morgen wordt alles anders, vanaf morgen weet ik zeker dat alles anders gaat. Want morgen wordt alles anders, ga ik alles anders doen. Ik weet zeker dat mijn dromen uit gaan komen. Morgen wordt alles anders, vanaf morgen weet ik zeker dat het allemaal anders gaat. Dat het allemaal anders gaat. Ik ga weer terug naar Edwin van Hoeflaak, die allereerste plaats heeft geproduceerd. En morgen wordt alles anders. Werd alles anders?
Nou, in zoverre wel. Kijk, ik bracht het liedje uit en we gingen dat presenteren met een cd-presentatie. En dat pakten we eigenlijk gelijk goed aan. Nick en Simon, die waren toen ook nog niet zo bekend, maar die had ik daar al een keer mee aan de ontbijttafel gezeten, zeg maar. Ook dat we bij Edwin van Oefelaken aan het opnemen waren. En vanuit daar hadden ze eigenlijk gewoon geboekt op mijn presentatie. En die hebben ook de single uitgereikt. Maar toen mijn single uitkwam, braken zij eigenlijk net door met Rosanne volgens mij. Dus wij hadden Nick Simon op de cd-presentatie en die hadden dat ook uitgereikt. En dat zat in de clip verwerkt. Nou, vanuit daar ben ik benaderd door de TROS om mee te doen aan het programma De Weg naar Tialf. Ja, ik las dat namelijk in je biografie. Je hebt dus je eerste plaat gemaakt. Nick en Simon reikten hem uit. Ik neem aan in die videoclip dat omdat zij toen net scoorden, dat voor jou ook dat liftend werkte. Het was een beetje, misschien slim wil ik niet zeggen, maar het is wel een samenloop van omstandigheden. Ja. Maar ik bedoel, dan doe je feitelijk mee aan op weg naar Tialf aan een talentenjacht. Ja, dus dan ga je eigenlijk, je maakt je eerste plaat en dan ga je weer terug naar af. Ja, kijk, zo werd het mij niet gebracht, zeg maar. Kijk, ik had gewoon de eerste single gemaakt. En we hadden wel duidelijke afspraken gemaakt met het programma, zeg maar. Dat als ik een liedje zou mogen opnemen, dat ik dan wel bij Edwin van Oefelaken zou mogen blijven. Om een beetje in die lijn te blijven, zeg maar. En toen hadden we dat hadden we besproken om dat zo te doen. En ik heb me gewoon aangemeld voor die talentenjacht en heel veel stemmen proberen te krijgen. En toen, vanuit daar, ben ik wel op het Rock Muziekfeest terechtgekomen. En toen ging het snel. Ik word verlegen als je zo naar me kijkt. Jij geeft me leven, ik wil het nooit meer kwijt. Dromen en gedachten gaan alleen maar over jou. 100.000 stemmen zingen dat ik van je hou. Je stilt mijn hart, zo lang verwacht, zo snel, wie had dat ooit gedacht? Sta aan de top of op zijn kop, jij brengt mijn leven hoger op. Ik loop de weg die naar jou leidt, jij bent de weg naar zekerheid. Raak het nooit kwijt. Jij voelt als een deken, beschermt me van al het kwaad. Ik kan overal tegen, is er niets dat mij schaadt. Al de ellende op de wereld brengt op mij een somberheid. Maar als ik jou zie lachen, raak ik die donkere wolk weer kwijt. Je stilt mijn hart, zo lang verwacht, zo snel, wie had dat ooit gedacht? Sta aan de top of op zijn kop, jij brengt mijn leven hoger op. Ik loop de weg die naar jou leidt, jij bent de weg naar zekerheid. Raak het nooit kwijt.
Dan heb je je eerste plaat gemaakt. Dan wordt het zoeken naar een opvolger. Ja, dat is het moeilijke. Kijk, doordat ik in het begin bij Edwin van Hoevelaak terecht kwam, ben ik op een gegeven moment... Edwin van Hoevelaak heeft eigenlijk de stempel op Kevin Smith gedrukt van... Hey, dit is Kevin Smith, qua muziek. Maar in mijn optreden zong ik eigenlijk altijd liedjes van Jannes, van Frans Bauer en Jan Smit. Dus eigenlijk niet in die stijl wat ik zelf maakte. En waarom zong ik ze dan? Dat kan een vraag zijn, zeg maar. Ja, omdat ik daar gewoon meer mee had. Dus jij wilde meer naar... Ik wilde eigenlijk meer daar naar tegenaan schuren. Ja. Maar Ik wilde eigenlijk naar de volkse muziek toe. Maar ja, dat doe je niet zomaar in één keer. Dus ja, in het begin natuurlijk Morgen wordt alles anders uitgebracht. Toen Ben jij een droom. En vrij snel erachteraan kwam Ik wil het niet weten. En Ik wil het niet weten heeft mij denk ik het meest gebracht. Qua bekendheid. Nou, wij hadden dat liedje uitgebracht en we waren onderweg ook naar de studio bij Edwin. En toen kreeg ik telefoon van TMF. En die wouden Valerio, ik wist niet wie Valerio was. Valerio, dat weet ik inmiddels natuurlijk wel. Maar die wou een dag met mij meelopen met het programma Valerio duikt onder. En dat was wel heel bijzonder. Hives was toen nog heel populair. En toen het werd uitgezonden uiteindelijk... Ja, je wil niet weten, ik had zo 2500 verzoeken van mensen die mij wouden volgen, zeg maar. En de herhaling nog een keer, dus dat ging echt heel snel. Je zit hier al dagen jezelf af te vragen hoe je leven verder moet. Maar als je blijft wachten, de dagen en nachten die worden zo zwart als roet. En buiten schijnt de zon, je wilt het niet geloven, maar sluit je ogen. Ga met me mee. Dit is jouw dag, weg met je zorgen, leef met een lach. Pak het moment, wacht niet te lang. Neem nu mijn hand, wees maar niet bang. Niets te verliezen, zoveel voor je kiezen, het wordt jou allemaal aangedaan. En toch blijven hopen, het is zo afgelopen. Nee, jij kunt weer verder gaan. En buiten schijnt de zon. Je wilt het niet geloven, maar sluit je ogen. Ga met me mee, dit is jouw dag. Weg met je zorgen, leef met een lach. Pak het moment, wacht niet te lang. Neem nu mijn hand, wees maar niet bang. Ga met me mee, dit is jouw dag. Weg met je zorgen, leef met een lach. Pak het moment, wacht niet te lang. Neem nu mijn hand, wees maar niet bang. Ga met me mee, dit is jouw dag. Weg met je zorgen, leef met een lach. Pak het moment, wacht niet te lang. Neem nu mijn hand, wees maar niet bang. Dan begint bij jou meer te kriebelen naast zingen. Want je wil uiteindelijk ook radioman worden. Ja. Radiopresentator. Waar ligt die link? Ja, dat vind ik, kijk, ook met mij, grotendeels natuurlijk met de muziek. Ik hou van de muziek. Van Nederlandse muziek, maar ik hou van heel veel soorten muziek hoor. Maar Nederlands vind ik toch het mooist. En ja, op een gegeven moment wou ik toch... Ik kan zoveel vertellen. Ik ken heel veel artiesten. Ik
het is eigenlijk begonnen dat ik werd volgens mij gewoon op een dag wakker en ik dacht, ik had iemand gehoord, Edwin Evers op de radio gehoord en ik dacht van, dat wil ik ook. Jij dacht meer van, nou, als niemand mijn plaatjes draait, dan ga ik ze zelf draaien. Nee, ik draai mijn eigen liedjes draai ik niet. Dat vind ik een beetje, dat vind ik niet kunnen. Maar dan kom je bij Radio NL terecht, of heb je daar eerst nog iets anders voor gedaan? Ja, dat ik bij Radio NL terecht ben gekomen, had ik eigenlijk nooit durven dromen, zeg maar. Meer omdat het is eigenlijk ontstaan doordat Nico Silvius is de eigenaar van Radio NL. En die heb ik ontmoet al in het begin toen ik de eerste liedjes had, Morgen wordt alles anders. En dat soort liedjes al had, zeg maar. Toen heb ik Nico leren kennen. En die heeft op een gegeven moment Radio NL verkocht aan de NRC Media Groep. En in die tijd, een aantal jaren later, heeft Nico een nieuw station opgericht, Radio Oranje Nationaal. En daar heb ik Nico weer eens een keer benaderd van, hey, ik heb een leuk idee, ik wil met je om tafel. En dan ben ik bij hem geweest en toen zei hij, nou, ik heb wat voor je. Nou, toen mocht ik de Nijmeegse Vierdaagse presenteren, gewoon het hoofdpodium, zeg maar. Dus dan kondigde ik eigenlijk alle artiesten aan. Zoals Frans Duits, die stond daar gewoon te zingen. En die mocht ik dan aankondigen. Ik had het nog nooit gedaan, maar dat vond ik wel heel leuk. En daar heb ik Nico door leren kennen. En toen zei hij wel van, nou, ja, ik heb geen werk voor je, maar als ik werk voor je heb, dan bel ik je. Nou, toen heeft hij nog eens een keer weer gebeld om de Oranje Top 30 in te spreken, om dat in te vallen. En uiteindelijk, toch een aantal jaren later, belde Nico. Ja, ik heb werk voor je. Niet als radiomaker, niet als wat ook maar gewoon als accountmanager bij Radio NL. Je moest reclame verkopen. Ik moest reclame verkopen, geen radio maken. Nou ja, ik heb ja gezegd, ik had toen nog geen werk. Dus dat heb ik gedaan. En dat ging verbazend goed, het ging heel, heel leuk. Ik heb heel veel leuke klanten in de regio op de radio inmiddels. En dat is mooi, als dat werkt en je kunt daaruit voort, zeg maar. Nou, en op een gegeven moment, ik weet het nog goed, kreeg ik op een maandag een mail van Nico. Nou, toen stond daarin als onderwerp, het gaat gebeuren. Nou, ben ik aan het lezen en er stond dan in dat ik Teke Wouda, die altijd op woensdagmiddag afslag 3-6 presenteert, of eigenlijk de hele week afslag 3-6 presenteert. Maar op woensdag gaat Teke altijd ergens naartoe. Of ik dan hem wou gaan vervangen. Dus ja, dat was de eerste, hoe zeg je dat, met radio maken bij Radio NL was dat de eerste keer. En dat was wel heel bijzonder. Jij bent zo wondermooi, met al die bloemen om je heen. Ik zag jou elke dag, je was in je winkel nooit alleen. Ik kwam haast iedere morgen voor een vers boeket van jou. En jij wist al wat ik je vragen wou. 1000 rode rozen voor jouw liefde, 1000 rode rozen voor ons geluk. 1000 rode rozen voor elke glimlach, want met jou kan deze dag niet stuk. 1000 rode rozen voor jouw liefde, 1000 maal ik hou zo van jou erbij. En schenk jij me daarop 1000 kussen, dan weet ik, jij bent gemaakt voor mij. Ik dacht, ik krijg geen kans, als ik je zie vrij als de wind. Maar jij wou niets van mij, bang dat ik jou niet bijzonder vind. Maar vandaag lagen rode rozen bij mijn voordeur met een brief, waarin te lezen stond, ik heb je lief. 1000 rode rozen voor jouw liefde, 1000 rode rozen voor ons geluk. 1000 rode rozen voor elke glimlach, want met jou kan deze dag niet stuk. 1000 rode rozen voor jouw liefde, 1000 maal ik hou zo van jou erbij. En schenk jij me daarop 1000 kussen,
dan weet ik, jij bent gemaakt voor mij. En nu lig jij in mijn armen, in jouw ogen schijnt de zon. Dan denk ik weer aan die bloemen, waarmee ons geluk begon. 1000 rode rozen voor jouw liefde, 1000 rode rozen voor ons geluk. 1000 rode rozen voor elke glimlach, want met jou kan deze dag niet stuk. 1000 rode rozen voor jouw liefde, 1000 maal ik hou zo van jou erbij. En schenk jij me daarop 1000 kussen, dan weet ik, jij bent gemaakt voor mij. Je hebt zelfs, en dat was naar aanleiding van ook weer de muziekfeest op het plein, dat je een eigen concert in Hoogeveen, daar waar je geboren en getogen bent, nog steeds woont. Volle tent. Ja, de zaal was uitverkocht. Kijk, ook daar wou ik gewoon... ik wou dat gewoon. Ik had heel veel artiesten al zien doen. Ook concerten geven. En ik denk, ja, dat wil ik ook. Dus wat heb ik gedaan? Ik maak altijd eerst de poster, zeg maar, voordat ik aan iets begin. Maar dan maak ik een beetje in mijn hoofd een setlist. En dan denk ik van, hé, ja, dat wil ik doen. En hoe ga ik dat doen? Nou, toen heb ik gewoon de lokale supermarkt benaderd, Henry Offerijn. En ik heb gezegd, ik heb 500 kaarten. Ik zeg, wil jij 250 kaarten van me kopen? Ah, is goed joh. Zo zei hij dat ook, zeg maar, op die manier. Nou, dat was het. En dat heeft hij gedaan. En dus 250 kaarten waren al verkocht. En die gaf hij aan zijn klant? Ja, die gaf hij aan zijn klant. Of volgens mij was het zo dat als je bij hem voor €50 boodschappen kocht, dat je voor een tientje het kaartje kon kopen en een tweede kaartje gratis kreeg. Dus dat was wel een hele mooie actie. En dat deed je hier in Hoogeveen? Dat deed ik in Hoogeveen. Welke zaal deed je dat? In de Tamboer. In de Tamboer? Ja, dat is theater hier in de buurt. Dus je had mensen zaten in een theaterzit. En toen moest jij op. Je eerste concert. Ja, thuis, zeg maar. Gewoon bluffen en toen stond ik daar. Deed je dat met orkest of met tape? Ja, nee, het was echt met een band. Met een live band? Ik had een bandje opgericht. Dus we waren elke vrijdagavond waren we aan het oefenen met de band, zeg maar. Ja, dat was leuk. We waren met 6 man in de band. En hoe reageerde Hoogeveen na het concert? Ja, dat was wel heel goed. Gelukkig. Want ik zag me daar natuurlijk wel staan als Frans Bauer in Ahoy. En ik zag mezelf in de Tamboer wel staan. Maar nee, ook met eigen liedjes. En wat ik eigenlijk had gedaan. Ik had provincie medleys gemaakt. Dus ik had van allerlei... uit elke provincie had ik een medley gemaakt. En dat was wel heel leuk. Ik had uit Limburg, Rowan Heersen, had ik een liedje van. En ja, zo ging ik alle kanten op, zeg maar. Door het hele land heen met leuke liedjes. Dit is de avond voor jou en voor mij. Ik zag je zitten op een klein terras, in een dorp waar ik toevallig was. Het was alsof het lot me bij jou bracht, omdat je zo lief naar me had gelacht. Ik ging bij je staan, ik vroeg je naam en jij zei dat hoor je vanzelf. Het avontuur wachtte op mij toen je verleidelijk zei. Dit is de avond voor jou en voor mij. Dans met mij, want straks is alles voorbij. Als de zon morgen voor ons op zou gaan, ben ik misschien al heel ver hier vandaan. Dit is de avond, dus geef me je hart. Ik weet, je krijgt echt geen spijt. Want als je weet hoe je mij voor jou wint, blijf ik bij jou voor altijd. Die avond liet ze zien wat liefde is. Ik wist, amore schiet voor ons niet meer.
uitdagend mooi. En ik viel helemaal aan haar ten prooi. Het is als magie, als ik haar zie, want heel mijn hart gaat tekeer. Zij bleek bij mij, zoals ze zei, ik hoor in mijn hoofd telkens weer. Dit is de avond voor jou en voor mij. Dans met mij, want straks is alles voorbij. Als de zon morgen voor ons op zal gaan, ben ik misschien al heel ver hier vandaan. Dit is de avond, dus geef me je hart. Ik weet, je krijgt echt geen spijt. Want als je weet hoe je mij voor jou bent, blijf ik bij jou voor altijd. Dit is de avond voor jou en voor mij. Dit is de avond, dus geef me je hart. Ik weet, je krijgt echt geen spijt. Want als je weet hoe je mij voor jou bent, blijf ik bij jou voor altijd. Want als je weet hoe je mij voor jou bent, dan blijf ik bij jou voor altijd. En dat liedje van Alexander Buissonnier. En dan breng je toch uiteindelijk bij Emiel Hartkamp, want het staat ook op het album, toch? Ja, ja. Ik heb het liedje van Hou me vast, zeg maar, van Alexander Buissonnier. Die heb ik dan op mijn album gezet, 1000 Rode Roos. Omdat ik het liedje eigenlijk al zong bij optredens. En mensen vroegen daarna van, kunnen we dat liedje niet krijgen? Want je zingt het zo mooi. Toen hebben we het op het album gezet. En ja, toen kwam ik bij Emiel Hartkamp terecht. Dat was wel een droom die uitkwam natuurlijk. Omdat Emiel toen dat ik het wou, was hij nog niet bereikbaar. Toen scoorde hij enorm met Frans Bauer en met Jannes, met Marianne Weber. Iedereen zat bij Emiel Hartkamp. En toen dacht ik van, nou, nu ga ik hem eens weer benaderen. Want Frans Bauer die schrijft zijn liedjes zelf tegenwoordig. Nou, en ik mocht langskomen. Dus dat was hartstikke leuk. En hij heeft Vrij zijn als een vogel uitgebracht. Of gemaakt. Heb je dit Emiel ook laten weten? Van joh, toen had ik je nodig en toen was je er niet? Of? Ja. Nou ja, kijk, nu dacht ik later van ja, kijk, Emiel is ook gewoon een mens. Dus ik had ook gewoon naar Arnhem toe kunnen rijden en bij Emiel kunnen aanbellen. En gewoon heel brutaal zijn van hier ben ik en ik wil iets. Had ook gekund. Misschien was het toen anders geweest. Wil weer vrij zijn als een vogel, zweven naar een groot geluk. Ik wil weer leven, geef mij mijn vrijheid van jou terug. We hadden samen mooie dromen, echte liefde voor jou en mij. Dat is voorbij, dat is voorbij. Jij hebt te veel van mij genomen, maar wat gaf jij terug aan mij? Dat is voorbij, dat is voorbij. Van dat gevoel voor jou heb ik niet meer. De liefde ben ik kwijt. Daarom dat ik je zeg, de liefde kent geen tijd. Wil weer vrij zijn als een vogel, zwevend naar een groot geluk. Ik wil weer leven, geef mij mijn vrijheid van jou terug. Laat me los, ik wil genieten. Liefde is mij laten gaan. Ik wil weer leven. Dat heb ik al die jaren lang niet meer gedaan. Mijn hart heb ik aan jou gegeven, soms veel meer dan dat ik kon. Dat is voorbij,
wil weer leven. Geef mij mijn vrijheid van jou terug. Laat me los, ik wil genieten. Liefde is mij laten gaan. Ik wil weer leven. Dat heb ik al die jaren lang niet meer gedaan. Vervolgens kom je... Ja, dat zijn gigantische wegen. Hè? Ik bedoel, als je Alexander Buissonnier, Emiel Hartkamp. En dan zoek je toch hier in Hoogeveen. Bij René Karst en Erika Karst. Ja, René Karst die heeft... dat is natuurlijk gewoon omdat hij uit Hoogeveen komt. Woont hier 2 straten bij wijze van verderop. En die heb ik gevraagd van... Hey, zou je ook een liedje willen schrijven op het album? Want hij maakt toch heel mooie liedjes. Mooie teksten. Dus dan heeft hij dat gedaan samen met Erika. En dat liedje is ook terechtgekomen op het album. Ik heb er verder niet mee gedaan. Omdat het uiteindelijk niet zo geworden is als dat ik gehoopt had. Maar het is wel door René en Erika geschreven. Het is nog steeds een leuk liedje. Maar niet opgenomen? Ja, het is opgenomen. Het staat op het album. Maar het is nooit als single uitgebracht. Nooit overwogen om met Erika Karst een duet op te nemen? Want het zijn de duetten die je dan hebt opgenomen, zijn met mannen. Ja, Erika Karst is wel een fantastische zangeres. Die kan echt enorm goed zingen. Dat klinkt er maar. Ja, ze woont inmiddels in Hilversum, dus dat is een eindje rijden. Maar dat maakt in principe niet uit. Maar je brengt me wel op een idee. Ik kan er misschien wel eens een keer vragen. Het leven zit soms vol met tegenslagen. Al doe je zo je best, soms gaat het niet. En in je hoofd daar zweven 1000 vragen, waarop je dan het antwoord maar niet ziet. Ik grijp een kans en kijk niet naar een ander, want daarin ga ik toch mijn eigen weg. Ik lach en zing, denk niet dat ik verander. Het is daarom dat ik tot mezelf zeg: ze mogen alles van me zeggen, want daar trek ik me niets van aan. Ja, ik leef mijn eigen leven, dus laat mij mijn gang maar gaan. Ze mogen alles van me zeggen, ik kan de hele wereld aan. Je moet niet altijd naar een ander kijken, want iedereen heeft recht op het geluk. En soms dan wil men op een ander lijken, maar meestal vallen al die dromen stuk. Dus wees nou maar jezelf en laat ze praten. En elke dag is weer een nieuw begin. Geniet van elk moment dat is gegeven. En daarom zing ik altijd blij van zin. Ze mogen alles van me zeggen, want daar trek ik me niets van aan. Ja, ik leef mijn eigen leven, dus laat mij mijn gang maar gaan. Ze mogen alles van me zeggen, ik kan de hele wereld aan. Als radiomaker, hè? Wie zijn jouw grote voorbeelden? Ja, van de ochtend is natuurlijk Edwin Evers. Die vind ik fantastisch. Inmiddels Gerard Ekdom zit er inmiddels ook alweer een klein halfjaartje in de ochtend.
Ja, dat vind ik toch wel waanzinnig om naar te luisteren. En behalve radio maken, die stem, want je hebt een opvallende stem. Echte radiostem. Doe je daar meer mee, met die stem? Nou ja, ik spreek wel eens wat commercials in op de radio. En ja, dat zijn over het algemeen korte campagnes. Want ik vind het leuk om bijvoorbeeld als er een evenement is om daar een spot voor te maken. Dus dat doe ik dan. En ik heb wel gewoon actiespots, dat spreek ik dan in. Als wij nu van jou een plaatje op mogen zetten. Jouw plaatje. Om daarmee af te sluiten. Welke zou dat dan zijn? Ja, ik denk vrij als een vogel. Vrij zijn als een vogel. En dat wil jij ook echt zijn? Ja, ik wil wel gewoon mijn eigen ding kunnen doen. En gewoon lekker doorgaan met waar ik nu mee bezig ben. En niet gestoord worden. Dat niemand mij daarvan af probeert te pakken. Dat niemand dat af kan pakken, zeg maar. Gewoon lekker vrij als een vogel. Tot slot, jij was jong toen je begon. Je hebt zelf de stoute schoenen aangetrokken. Organisaties gebeld. Ja. Brutaal. Die zangers die ook allemaal beginnen moeten. Wat zou je die willen adviseren? Hoe jong ook, dat je zelf nu ook nog steeds bent. Ja. Ik denk, de basis is natuurlijk een goede stem. Een goed liedje. En de juiste mensen om je heen proberen te verzamelen. Zodat die je een podium kunnen geven. Mensen die iets bereikt hebben. Of mensen die gewoon in het vak goed zijn, zeg maar, een goede plugger. En dan goede hoes maken van de single, want dat is het eerste wat mensen zien. Goede website, alles moet gewoon kloppen. En dan zorg dat je leuke hitjes maakt. Die altijd lacht. Zij is diegene die altijd lacht. Die altijd lacht, die altijd lacht, die altijd lacht. Oh, die altijd lacht. Oh, ze huilt, want ik weet dat zij mij mist. Oh, ze huilt, oh, ze huilt, ze huilt. Maar wanneer ze weer dicht bij me is, dan is zij die ene. Die altijd lacht, die altijd lacht, altijd lacht, altijd lacht. Oh, die altijd lacht. Oh, die altijd lacht. Die altijd lacht, die altijd lacht, altijd lacht, altijd lacht. Oh, die altijd lacht. Oh, die altijd lacht. Maar ik laat haar soms even. Het doet me pijn, al lijkt mijn hart dan van steen. Ze houdt me vast, maar ik laat haar soms even. Het doet me pijn, al lijkt mijn hart dan van steen. Oh, van steen. We lachen en we kijken uit naar morgen. En we huilen soms om 100.000 zorgen. Onze zorgen. Met elkaar kan jij het aan. Zij is diegene die altijd lacht. Die altijd lacht, die altijd lacht, die altijd lacht. Oh, die altijd lacht. Oh, ze huilt, want ik weet dat zij mij mist. Oh, ze huilt, oh, ze huilt, ze huilt. Maar wanneer ze weer dicht bij me is, dan is zij die ene. Die altijd lacht, die altijd lacht, altijd lacht, altijd lacht. Oh, die altijd lacht. Oh, die altijd lacht. Die altijd lacht, die altijd lacht, altijd lacht, altijd lacht.
die altijd lacht. Oh, die altijd lacht. Die altijd lacht, altijd lacht.